We hebben een afspraak met Christel en Roger van Boek en Offermansmakelaars. In het Maankwartier te Heerlen. Het project bestaat uit 3 gebieden. Het noorden, de Plaat en het zuiden. En momenteel staan we in de woningen aan de noordzijde van het project. Het is zeker een megaproject. Het gaat over een 125 koop- en huurappartementen. Ja, onder het project is een ondergrondse parkeergarage gelegen voor ruim 1100 auto's. En daarnaast is er ook nog een gigantische fietsenstalling voor ruim 800 fietsen gerealiseerd. Verder heb je hier het wonen, werken en winkelen eigenlijk in één gesitueerd. Elk appartement is uniek. We hebben een appartement in diverse soorten, maten en prijsklassen. Elk met een hoogwaardig afgewerkte keuken, inclusief apparatuur. Verder hebben we een ruime woonkamer met overal hoge plafonds, veel lichtinval. Deze woning is compleet ingericht, gemeubileerd. Doorgaans worden onze woningen ongemeubileerd opgeleverd. Ja, dan zal ik jullie nog even het balkon laten zien met het uitzicht. En vanuit hier heeft u een prachtig uitzicht op het middenterrein van het project Het Maankwartier. Dan hebben we hier de badkamer. Met een afzonderlijke douche en bad. Ook weer in hoogwaardige afwerking. Allemaal in het wit. Voor verkoop en verhuur kunt u terecht bij Boek en Offermansmakelaars en Ruitersmakelaardij.